Yo gasten, ja, we hebben een vlogje kletsen die vandaag gekeken. Het zit wel een duvnest in mijn haar. Ik heb weer een schone hoodie aan, maar we willen hier rozen zijn en we kunnen vliegen. Hopla! Hopla gasten, en nu heb ik al deze hier groot nummer. Wat is hier capaciteit hier? En dat zijn de kleeuwen hier in een aquarium, dat is dan kijk ik achter de grote zijn. Hopla. Dat is hier al een grote eigenaar is eerst. Kom. Hopla, aan mijn vingers kwijt gasten. Nee, dat is hier. Dan de grote zo erin. Eerst. Ja, de andere kant deze ook weg. Ja, maar het is niet voor jou, het is hier zijn. Daar is Charlotte Oldagen. Hap. Ah ja, niet dit om. Ja, hier. Man. Hé, hier. Wat geeft je het mijn hand? Allee, normaal pas zo staat hij met mijn hand en nu durft hij niet. Hou. Kom. Kom. Nou kun je er zo bloed doen, nee? Ja, klaar. Nog een beetje heen naar de biezen. En voilà ze. Heb je er nog geen zin in? Welkom bij een zeer triest verhaal. Doordat ik niet meer aan snowboarden. Ga ik weer beginnen skateboarden. Ja, ik weet dus niet of je dat allemaal gehoord hebt, maar doordat ik niet meer ga snowboarden, sinds heel de lockdown tralala, ga ik weer bij skateboarden. Eerste. Jepla. Ja. We kunnen dat de holstand niet, maar we gaan het wel proberen. En gitaar spelen. We kunnen dat eigenlijk ook niet, maar ja goed. Olé, ola. Man, nou ik ben nu bezig. Ja gasten, dat is wel niet de bedoeling van in een vlog. Ik kan gitaar spelen, ik wil eigenlijk gewoon aankomen dat ik weer aan ga skateboarden. Ik ben van de zomer een paar keer naar Kortrijk geweest, naar, hoe noem het dat, Luxaplatz. Maar ja, kijk dat heb ik met een net gebroken, kijk, je kunt wel zien, een boardslide heb ik ook al een keer geprobeerd. Maar ho, dat zeg het ook maar, geprobeerd. Dus, omdat ik niet meer mee ga snowboarden sinds de lockdown, is heel dat spellement al gesloten. Nou ja, we kennen kindjes onder de 12 jaar, maar ja, ben ik geen 12 meer. Ik heb beslist van weer een groot risico te uit te skateboarden. Woe! Yes! We hebben even kunnen zien gasten, zet ik het nu in de koffer van mijn auto. En de bedoeling is dat ik mijn auto dus naar buiten ga zetten. En weet je waarom? Hij is er al veel gevraagd dan ik. Arne, wat is er nu precies allemaal veranderen in een dags? En ik ga hier een keer toe, maar daarvoor moet ik eerst mijn auto buiten zetten, wanneer je direct kan arrangeren zijn. Hopla. En bij hier wil je er ook nog een keer het lawaai van de auto. Hopla, de koffer weer toe. En de poort open. Hopla, kijk. Wat was het gast? Deze staat buiten en nu wil je dags hier zetten en ik kan er een keer toe dat er allemaal aan veranderd is. Dat komt dik in orde. Hier kan hier zijn. Dat is dus mijn dags. En wat je van aan die kant kunt zien die veranderd is wanneer je dat vol direct hebt, de chargedouche. Dat is de chargedouche van mijn vorige dags, waarmee ik dus een accident had. Dat is een Carspeed GP1 Euro 4 met hier de lambda sonde in. Dat is normaal een chromiebuze, maar ik heb er een, hoe noemt dat weer, heat wrap rondgedraaid. Omdat chromie dat paste totaal niet bij de dax, vond ik. En ik heb er een heat wrap rondgedraaid. En dan zo, hier zit de tasten, ik heb nog chromie en er ook. Maar ik vind dat dat niet tegenstekt.
Dus dat is er al veranderd. Ja, die er hier zat, dat trok het niet. Uiteraard ook de kickstarter, want met een originele kickstarter weten we er ook wel. Gebokt hier heb de bus, dat gaat niet. Dus dat is van die kant allemaal kan zien veranderd. Ja, van eerst ook de baan. Wat is dat weer? Dat is een Rolls-Royce bredere baan. Kijk, hier zijn de originele bandjes. Eerst nog die baan erop, maar ik vind het niet schoon. Ik zei, hopla, die Michelin S1 erop. Dat is ook nog de baan van mijn vorige dag, zo met een accident had. Er is al niks aan. De pennetjes stonden er uit van de nieuwe eind. Ja, ik zeg, we hebben de vorige dag, ik heb maar 200 kilometer gereden en ik al mijn accident. Die was per totaal. Dus ja, alzo. Nu gaan we een dag circa draaien zijn. Hopla. Oh. Hopla. Wat is te veranderen aan de voorkant? Kijk. De koplamp, de luchtlamp, wat we zeggen in het West-Vlaams, dat is een hele koplamp gekomen. En hier is het een sleepy eye noemt dat. Ik noem dat eigenlijk een goed zwart, een sleepy eye. Die kapjes van de flessen, dat waren ook oranje kapjes. Ik vond dat schoon dat dat uit was, dus ik heb dat ook veranderd. Buiten aan de voorkant is er anders eigenlijk niks veranderd, bezig. Nee, aan de voorkant is er anders niks veranderd. Nu, naar de andere zijkant. Ja, hopla. Welke heeft hier allemaal veranderd, gasten? Dus ja, de veren, dat is ook wat originele. Ik vind dat eigenlijk heel schone veren, dus moet je dat niet aan veranderen. Hier, de luchtfilter, dat was eerst een chromien kappen die erop zat. Oh, ik vond dat niet schone, chromien dat past niet bij de broden. Ik heb dat hier zitten, ja, lookalike carbon luchtfiltertje hebben gestoken. En hier zit het schalpedaaltje, dat is ook, normaal is hier dat dubbelspelelement. Over met je teen en met je hielen, gasten. Ik vind dat dat heel ambetant is. Je zit in een petje, bokken, jongens, niet handig. Ik heb dat even gestoken. En anders, aan de zijkant, hier is er ook, ja, juist van eens. En aan de andere kant, wat gaat dat wel ondertussen wel weten. Mijn Dax noemt eigenlijk niet Dax, dat is Jackie. En dat komt omdat de stickers dan hangen van Jack Daniels. En hier hoort het stickertje, ik heb het er ook zelf aan hangen. De originele stickers komen hier al zo eraan. Ik heb dat erop gehaald, eigenlijk heel simpel, Jans. Met een hard woordje en heel voorzichtig erop pelen. En zo komt het al heel gemakkelijk af. En ja, toen eerst een goed kussen van eens. En de nieuwe stickers dragen. En nu de achterkant, zo'n poppetje. Hopla. Hey, nu kijk naar mijn poppetje, gasten. Dit is het poppetje van Dax. Godverdikke. We kunnen hier zien, aan de andere kant zetten ze, aan de kant van de bussen. Dus ook de flessenkapjes zijn ook veranderd. En nachterlucht was eigenlijk de roe en nachterlucht. Ik vond dat ook niet schoon. Dat staat een beetje af. En ik heb dat een, hoe noemt die weer dat? Smoked LED achterlucht. Ja, dat zijn ook allemaal LED-luchtjes. Ja, machtig, ideaal en zo. En hier, aan dit beugel onder die lippen met zo'n kap, een reflector, je kent dat. Dus ik zei dat er van al, maar toen kreeg ik zo'n metalen lip aan. Dat vond ik ook niet schoon met de hand in. Ik heb dat schoon afgeslepen en toen geschilderd weer met speciale verven van eerst. Zodat er hier een lippen komt. En anders, aan de andere kant is er ook niet veranderd. Wat je kan zien, eigenlijk, een beetje de standaard teams die veranderd van in Dax. Maar anders, er zijn er velen die zeggen, je moet dat nog verlegen worden en dit en dat. Misschien wel, misschien ook niet. We gaan het allemaal wel nog zien. Geweldig in de vrees ook wel dat ik het lawaai van mijn Dax hoor. Kan dat heel goed inkomen. Maar wanneer ik buiten zetten ze, maar ja, ik kan dat aan pijn, al die volle lucht hier. Dat is hier wel euro 4, maar daar stoot toch nog volle lucht uit, die gasten. Dat is verdikt, eerst alweer de voelstuk. Maar dan buiten zetten ze, je weet toch dat ik het lawaai worden. Dan komt hier dik in orde. En meestal er nog zo staat, kan je eerst het verschil tonen van dikte van baan. Dan kun je er wel zien, die Michelin banden zijn een heel stuk dikker. Maar godverdikke, wat ik hier zie. Er zit hier gewoon een slakke op die notte band. Heb die notte nieuwe band hier. Een slak, huppla, ga je hier zetten. We kunnen het toch nog even taarten, dan kracht hij onder je voet. Dus die banden zijn veel dikker, iedereen zegt veel betere grip. Ik kan die s'avonds, want ik kan nooit met die originele band erin. Ik zeg, kijk, ik kan het vrees wel zien. De perken staan er nog in, de lintjes staan er nog in. Nooit mee gereden. Ik ga ook alle verbouwing tot in de detail tonen. Ja, ik kan dat zeggen, dan ga ik even tonen van dichter. Kijk, ik kan hier ook, met dat een Jack Daniels editie is, het sleutelhangertje van Jack Daniels. Ja, chic hè. Dus ja, hier in de lucht. Massagebussen van Eigest, de flessen, massagebussen. Hier zit de kickstarter van Takahawa. En een uitklapbaar van Eigest.
En van voren hadden dus ook nog dingen veranderd. Jepla. Ah, hier zijn. Dus de schakelpedalen, wat is dat weer? Ja, dat merk weet ik niet meer. De luchtfilter, dat merk weet ik ondertussen ook niet meer. En hier de Sleepy Eye en de hele lucht. Wat heb je ermee al veel gevraagd? Arne, ga je dat spel ombouwen naar carburateur? En wat is nu komt het antwoord? Ik weet het nog niet. Ja, eigenlijk is het zeker niet de bedoeling voor die DAX app te doen. Ik vind het zeer de moeite niet waard voor te gepakt te zijn en mijn rubbers kwijt te zijn en DAX in beslag. Oh, zwart. Aan die soep gaan we niet beginnen. Dus zolang ik geen probleem heb met injectie, ga ik hem niet ombouwen naar carburateur. Maar kan dat te veel probleem veroorzaken? Zal er een carburateur op zijn? Nee, ja, van eens. Voilà, ze gasten. We gaan hier een keer aan steken. Hopla. En nu wil ik een elektronische starter starten. Nee, dat gaan we niet doen met de kickstarter. Even van eens. Kijk ze gasten, iedere DAX-owner, iedereen die in een DAX zit, weet hoe goed dat nu riekt. Als die rook die uit de bussen komt, dat riekt hun machtig goed. Ja, draaien. Er is maar één nadeel aan heel die heattrap. Geen probleem dat je er ook doet, die gasten. Hij is heel chic en heel goed, maar als je in de regen rit, ik zweer het, de eerste keer dat je in de regen rit, sta je in paniek dat heel je brommer gaat afbranden. Nee? Weet je wat er gebeurt? Doordat dat water en die heattrap en dat stoffen eigenlijk zit, kruipt dat water in. Doordat dat tegen een bussen gaat, verdampt dat. En dat is van een DAX heel in branden, sorry. En roken dat doet. En als je aan het erin zit, de mensen tutteren naar jou, ik heb al het aan de roe liggen, dan ze stoppen en zeggen van ja, hey dude, je DAX staat in de fik, hè. En toen moet je gewoon zeggen, ja, nee, het is hun water die verdampt. Maar dan zo zal ik het even niet, komt ondertussen, een DAX gaat toch heel rook. De eerste keer was ik echt serieus in paniek. Ik had een accident gehad, en de eerste keer dat we weer met een DAX zitten, komt dus, en je peest dat nog gaat afbranden, ja. Kijk dat dat zo geen crew aan. Nu goed, zwart. Ja gasten, eventjes voor de duidelijkheid. Die plank hier, ja hopla, man, het is kapot. Ja, nee. Die plank hier, dat heb ik wel zelf in schilder. En ben er redelijk preus heb. En kan ik het ook dat ik kalm met een skateboard. En voilà zeg, dat is dus wat het eerste dat kan. Riem, sturen en spring. Voilà zeg. We zitten er dan ook weer. Ja, dat kan ik er zo niet in gasten. Ik zei, ik kan nog een show nemen, maar nee. En nu kickflippen gasten. Hier kan squinnen zetten ze. Dus dat is wel mijn onderplank. Die nieuwe dat staat boven met die witte griptape, maar het is vuil en nat. Ik zeg hier zijn. Nou weer een buiten naast me. Ik zeg hier zijn. Dat is wel ideaal voor ik buiten te testen nu. Ja. Stel wel bedankt voor het kijken naar de vlog. Als je er tips hebt voor het skateboarden, zeker in de reacties zetten. Als je er tips hebt voor de conditie om mooi te doen, zeker in de reacties zetten. Man, we zitten hard af. En vergeet niet te liken, te abonneren en tot de volgende keer gasten. Stel wel bedankt voor het kijken.